U maakt reclame voor Limburgs landschap? Ja, het is zo mooi hier. Ik kom uit Utrecht. En we hebben dit niet. We hebben die sneeuw niet. En u bent van de tv-zender? L1. Nooit van gehoord? En wij, ja, dat is de Limburgse radio- en Limburgse. tv-zender. Oh, gezellig. En wij dachten van, Ja. laten we eens richting het Drielandenpunt rijden. Ja. Om weet te nog. kijken hoe het daar met de sneeuwcondities Ja, is. zeker. Ja. Maar u gaat me toch niet vertellen dat u vandaag al helemaal vanuit Utrecht hier naartoe bent gekomen? Dat klopt. Ik ben gisteren, afgelopen nacht al in Mechelen geweest. In Mechelen hier vlakbij. Ben ik gelogeerd bij Vrienden op de Fiets. In de oude pastorie. En dan ben ik gisteren even de boel aan het verkennen. Oké. Met mijn boots, hè? Gewoon. In hoeverre de sneeuw lag. Maar, Maar in Mechelen ligt er niet zoveel sneeuw. Nee. Nee, want het begon eigenlijk pas vlak Ja. voordat we hier de berg op reden, Ja. een beetje. En toen dacht ik kan vandaag nog blijven. Ik dacht, ik ga heel vroeg de bus pakken hier naartoe. En dan ben ik hier terechtgekomen. Heb ik wat fotootjes gemaakt. Daar bij dat café daar gezellig. Zo van, Daar zagen we u net al, inderdaad, ja. Ja, zo van wat fotootjes voor mijn thuisfront. Zo van, dat kan. Ja, het kan. En ik vind het ook leuk om reclame te maken voor senioren. Dat die ook nog actief kunnen blijven met sneeuwschoen wandelen, langlauf, cross country. Het is gewoon niet moeilijk, niet gevaarlijk en gewoon heerlijk zo. Ja. En, Nou, dit is een beetje ijzig, hè? Je Nee, moet ja, je- maar ik heb ijzeren zijkanten. Dus dan kun je remmen. U bent Dus, een, ik ben een beetje ervaren daarin. u bent een doorgewinterde langlaufer. Een beetje. Dat, ja. Maar zoekt u ook wel eens de serieuze sneeuw op? Ja, we volgende week naar Oostenrijk. Kijk. En dan zo'n 5 dagen daar ook langlaufen in Ramsau, Dachstein. Dat is ook een mooi gebied. Dus, ligt het hoger, sneeuw zeker, hè? Dus daar ook heel veel gevallen. Ja. Maar het is natuurlijk leuker naar eigen land te gaan. En gaat u dan in uw uppie naar Oostenrijk? Ja, ik kan niemand meekrijgen. Er zijn maatjes van mijn vriendinnen zijn geblesseerd aan heup en knie. En die durven dat niet meer te doen. En ja, dan denk ik, ja, ik ga er niet op wachten. Ik ga dan gewoon alleen. Maar is dat wel leuk in je uppie? Jawel, Ja? een klein beetje Duits praten en hou contact met anderen en zo. In je eentje wel, hè? Ja. Maak je sneller contact Ja, als dat je ja, met een groepje bent. Ja, en overdag ben ik toch bezig. En s'avonds ga ik dan ergens naartoe waar gezellig is en zo. Dus nee, het gaat helemaal lukken. Maar u had het net over vrienden op de fiets. Klopt. Zijn dat mensen die onderdak bieden aan vrienden op de fiets? Die vrienden van u in Mechelen? Als je dus zeg maar als lid wordt, kan iedereen doen. U ook. Ik En ben dan, een lid. ja, en dan kun je die adressen in die telefoon zoek je op van nou, waar wil je wandelen, waar wil je skiën of wat dan ook. En dan ga je even bellen, heb u plek? Heeft u ook Dat net is het mee. nieuwe boekje binnen? Ik heb ook een nieuw Ja. boekje binnen. En de kaart? En de kaart. Wat leuk hè? Ja. Nou, ik ben afgelopen jaar voor het eerst lid geworden. Ja. Ik vind het helemaal te gek. Ja. Ik heb een mooie tocht gemaakt. Ik heb bij mensen Ja. overnacht waar Ja. het super gezellig was. Ja. En ja, dan heb je soms, als je geluk hebt, heb je een accommodatie om u tegen te zeggen. Hè? Had ik ook vannacht, afgelopen nacht. Oude pastorie, tegenover de kerk, tegenover de bushalte. Eigen gastenverblijf, met tv. En zulke aardige mensen. Werkelijk helemaal te gek. Ja. Lekker warm. Dus heerlijk. Maar moet je dan niet op de fiets ook aankomen? Nee, ik kan gewoon zeggen, ik ga langlaufen, ik ga wandelen. Of ik kom met de vouwfiets, is het oké. En dat is niet zo'n probleem. Maar dus, heeft u nooit overwogen om het zelf ook te doen? Ik heb Onderdak te bieden aan? wel overwogen, maar ik woon iets te klein. Oké. Ik woon in Utrecht. En er zijn al redelijk wat mensen die vrienden op de fiets doen. Maar ik woon net iets te klein. Maar je Ja. moet toch even iets extra's hebben, zeg maar. Hè? Ja. Dus vandaar. En hoe vaak maakt u er zo door het jaar heen gebruik van? Nou, wel minstens als je door het hele jaar kijkt. Ook met fietsen gewoon door Nederland heen. Hè? Soms minimaal 10 keer. Minimaal. Ja. Netjes. Al is wel een weekendje, hè? Ja, ja. IJsselmeerroute of wat dan ook. Ja. En dan zet u dan de fietsen ook op een fietsenrekje achter op de auto bijvoorbeeld? Nee, ik ga gewoon al fietsend. Ik heb zo'n gravelbike, zo'n fiets waar heel veel profiel, hè, waar Ja, je tasjes ja. op kan doen en zo. Ja. Heel licht, heel veel versnellingen.
Dus ik doe zo min mogelijk met de auto. Dat is wel een sport. Het gravelbiken is ineens enorm populair, ja. hè? Ik heb een racefiets met dunne bandjes. En ik denk, ik koop mij een gravelbike met rechtstuurtje. Kastjes erop, lichte rekjes, alles licht. En dan kan ik mee naar Spanje en Italië. Kijk, En daar zijn ook vrienden op de fiets adresjes. serieus? Ja, kijk maar in het boekje. En in Oostenrijk ook zelfs 3. En Spanje en Frankrijk ook. Dus kun je ook overnachten. En dat zijn dan Nederlanders ook? Dat zijn Nederlanders, ja, die wonen in een mooi gebied. En het is prachtig. Maar Nog veel mogelijk. bent u altijd zo sportief geweest? Ja, van vroeger uit al. Mijn vader heeft mij schaatsen geleerd. Bij de gracht van het kasteel in Leersum. Ik kom van de Heuvelrug, hè. Dus vroeger leerde schaatsen. Leersumse plassen ook. En die grachten van die kastelen en zo. Dus ik heb ook vroeg, dat zit er toch wel een beetje in. Ja, heerlijk. Maar de Heuvelrug is nu ook groen op dit moment. Ja, Heuvelrug is groen. We hebben 1 keer ijs gehad. En er lag er zo'n laagje. Maar het is heel ondiep. Dus konden we heerlijk schaatsen ook daar. Maar alles onder Eindhoven is groen. Dus hier is eigenlijk het beste om te zijn. Ja. En uw vader was ook zo'n sportieveling? Ja, die was ook zo, die nam ons altijd mee, de Heuvelrug wandelen. En kom op jongens, en dan gaan we schaatsen leren. En warme chocolademelk. En maakt niet uit. Hout ten noorden nog, hè. En van die kunstschaatsen nog geleerd. Achtjes draaien. Dat is schoon. Ik weet niet hoe dat schaatsen heet, maar dan ging je zo rond draaien. Ook nog allemaal. Dat was vroeger zo, hè. En toen kwamen de ijzeren noorden, de stalen noorden. En dat vond ik helemaal te gek. Het ging lekker hard. Ja. Ja. Hey, nu in uw uppie, Ja. maar heeft u nooit iemand getrouwd? Of kinderen? Ja, maar dat vind ik nog niet zo belangrijk. Ik bedoel, ik ben hier, ik doe dit alleen. En wat het thuisfront betreft, Nou, dat is privé. Daar ga ik nou niet nee, even maar ik over vroeg me hebben, af maar of u ook Zou een kunnen. sportief gezin heeft. Ja, het had ik wel kunnen hebben. Ja. Maar als dat niet zou zijn, dan maakt het denk ik ook niet zoveel uit. Hè? Ik ben eens een keer op wintersport geweest en er waren ze in Oostenrijk. En in die bus van Neckerman toen nog, er waren redelijk veel Duitse mannen alleen. Gingen daar gewoon alleen, gingen tochten maken in Oostenrijk. Die hadden gewoon een gezin thuis. Of ze gingen berg beklimmen. Die mannen alleen. En toen vroeg ik me ook af, wat is toch met die man aan de hand? Heeft die geen familie of geen gezin? Maar die gingen gewoon lekker een weekje zelf het eigen ding doen. Samen met andere mannen en zo. Maar dat moet ook. Je moet ook Dat moet kunnen. je eigen ding kunnen doen. Ja, maar dat vind ik juist belangrijk. Ja. Dat vind ik leuk. Maar dat betekent ook dat u makkelijk alleen kunt zijn. U kunt zich goed vermaken zelf. Ik kan dat heel goed alleen. Kijk, als een vrouw alleen gaat fietsen, een trekking in Spanje gaan doen. Goh, gaat u alleen? Bent u niet bang? Hoor je dan? Maar als een man alleen gaat fietsen, dan zouden ze dat niet vragen. Ja. Anders een man, want die doen dat al genoeg. Maar steeds meer vrouwen gaan ondernemen van fietsen en sportieve dingen, skiën en zo alles. Dus, Heeft u ook favoriete plekjes? Even afgezien van deze plek. ja, maar dan wordt het bekend. Ga ik niet hardop zeggen. Doen we buiten de uitzending om. Anders gaat iedereen er naartoe. Ja. En dat zijn, maar u heeft van die favoriete Ja, waar plekjes niemand komt. waar je nog echt alleen kunt zijn met de natuur. Ja. Waar alleen natuurliefhebbers komen. Natuurminnende mensen komen. Dus nee, dat is leuk. Dat is ook uniek voor Nederland, hè. Wat staat er op het lijstje voor dit jaar? Het jaar is nog maar net begonnen, maar... Ja, wat staat op het lijstje is van sneeuw genieten, hè. Ik heb nog sneeuwwandeltrektocht in de Hohe Torn. Hohe Torn, ja. De Hohe Tauern? Hohe Torn. Prachtig Nadat gebied. ik uit Oostenrijk terug ben gegaan, plak ik dat aan elkaar met een groep. Van de wandelsite, kent u die misschien al? Nee? Nee, wandelsite.nl. Nou, er ontstaan ook allemaal initiatieven. En er waren 2 Limburgse dames die hadden dus met een groep georganiseerd dat we dat wel konden gaan doen. Dus hun broer is daar gids. En wij krijgen dan vanaf 1100 meter een vakantiehuis. En dan gaan we tochten maken. Leuk. Ja, dat komt door die broer, die is daar gids nu geworden. Goh. Die leidt ons rond. Leuk toch? Dat komt Ja. door de wandelsite. Dat je daar lid van bent. Ja, is ook allemaal sportief en loopt en wandelt. En wanneer staat dat te gebeuren? 4 februari.
een dikke week. Zijn we daar dan bovenin, gaan we sneeuw wandelen. Oh, met dus de groep. u blijft dan op hoogte de hele... Ja, ik blijf dan op hoogte, maar dan dalen we af naar die vakantiehuis op 1100 meter. En daar hebben we dus een lekker houtkachel, lekker eten. En dan gaan we elke dag dagtochten maken in de omgeving. Geweldig. Maar het leuke ervan is dat ik de 30ste ga ik dus met de trein naar Malnitz, naar Dachstein en Ramsau. En dan ben ik daar alvast. En dan hoef ik alleen nog de 4e februari 3 kwartier met de trein om naar Malnitz te gaan. Dus zo kan ik dat combineren, hè? Ja, dus zonder auto. Ja. Ik merk aan alles dat u een geoefend reiziger bent ook. Ja. U vindt het leuk om zoveel mogelijk de auto te vermijden, volgens mij, hè? Ja, ik ben zelf beheerder van MyWheels. MyWheels is een, ik wil niet zeggen concurrent, maar een Deelauto's? samenwerking. Een deelauto, buurtauto, zoals die andere is begonnen. Van Greenwheels is ermee begonnen, hè? En nog, maar MyWheels doet het ook. Dus elektrische auto's, alles staat bij mij in de straat. En dan ben ik beheerder van een van die auto's. Dat is de buurtauto. Dus we hoeven minder parkeerplekken in de straat te hebben. Ja. Nou, ik pak de auto en ga gewoon lekker rijden. En het is lang niet zo duur en makkelijk. Ja.